jongens, daar gaan we. Wow. Nou jongens, 25 jaar geleden hebben we dit ook gedaan. Echt, hè? Met voor de 60-jarige verjaardag van Pa. En wij recreëren dit moment. Iedereen hangt over het mandje nu. En dit keer is Ian er ook nog bij. Als stamhouder. Stamhouder. 1008. 1008. Ryanair 62, Echo Papa, Eindhoven Tower. Good evening. Behind the company traffic, 2.5 miles final. Line up away behind the Heb je dan contact met de luchtverkeerstoren? Ja, daar heb je de Ryanair vliegen. Dit is een Golden Rule. Ja. Klein dingetje maar was. Maar wij vliegen recht op vliegveld af, nou of niet? Nee, we gaan nou iets omdraaien. Ja, dat klinkt gewoon boven. Waar zit je met Mariette? Ja, maar dit is toch ook bizar? Dat je dus gewoon... Dat je wel op dat je niet gaat vallen. Precies. Ik ben heel verrast. Hey, je bent er ook bij. Wat leuk, Mariette. Ja, ik vind dat jij het eigenlijk... Wow. Het is wel mooi dat je met je kinderen cafe-time in Amerika zo van... Bizar. Warm, hè, die brander. Ik zie wel een vliegtuig weer hier. Nee, dat is ook weer wel weg. Nee. Wat hebben we nu? Just airborne in Eindhoven. Heading 340 with left in at 7 knots. Request 1000 feet or below. 1000 or below is approved. Vliegtuig Ravelli. Mijn unit is maat again. Echo Betraal 1-1. Hoe hoog zitten we? Nou, bijna 1000 feet. En 10.000 voet is 300 meter. Zo hoog kom ik niet meer met drone. Anders zegt hij mij op een gegeven moment op een bepaalde hoogte, in dit geval dat ik meer naar best ga of naar de zon ga, dan zet hij me laag. Dan zit ik te dicht bij het vliegveld, dan zet hij me hoog. Hoe ver moet je bij de vliegtuigen vandaan blijven? Nou, dat valt op zich wel mee. Het ligt er meer aan, eigenlijk onder je door kunnen ze eigenlijk vrij kort, maar eroverheen niet. En dan heb je te maken met turbulentie. Ja. Ik heb een keer gehad, toen zat ik in het zon daar bij die hogere hoogspanning die je daar hebt. Ja. En toen zette hij eigenlijk zette me op een lage hoogte. En ja, dat vond ik eigenlijk toch niet laag genoeg. Ik ben echt gewoon wel ruim over die hoogspanning, maar toch kwam die Ryanair zeg maar, over me heen. Dan vond ik toch wel, die zit daar al laag hoor. Dus, hoe ver was dat dan? Ja, ik zat zelf op 300 voet en op 300 voet voel je geen wake turbulence meer van het vliegtuig. Oh. Maar ik denk dat die Ryanair in zon, die zit op 1000 voet. Dus eigenlijk die afstand is vrij kort. Ja. Dus 700. Dus hij had mij daar beter hoger kunnen zetten. De sun is shining. Over daar. Ja, over hier. Over hier. Very little bit. Wat zeg je nou? De sun is shining. But only little bit. Just a little bit. Al die honden blaffen, man. Ja, dat is altijd, hè? Dat is dan niet normaal, man. Je hoort al die honden gewoon. Ja. Deze beelden en die ging net doen alsof ik die met de drone gemaakt heb. Iedereen gillen van, what have you done?
zitten nu echt recht in de aanvliegroute. Ja. Papa Bravo Lima, all approved. Wat zei hij nou? All approved? Of, ja. Maar hij ziet jou gewoon op de radar, want dat valt toch weinig... Ja, in principe kijkt hij niet naar buiten. Maar hij zal me wel zien, maar... Maar niet op de radar, toch? Transponder heb je speciaal... Oh, je hebt de transponder erop staan. Nou. Ja, anders mag je niet dingen maken. Nee, precies. Hij laat zien waar je denkt dat je naartoe gaat. Ja. Geinig. Nee, weet je waar je gaat. Je mag gewoon. Het is 300, het is 100 meter. Dit is wel een beetje mannen. En heb je wel eens een wietveldje ontdekt zo tussen de mais? Ja, dat vond ik voor mij heel zeldzaam dat je dat ziet. Ze zeggen dat het nogal erg is hier in Brabant. Je moet er midden overheen komen. Ja. Want als je eigenlijk op een zijkant dan zie je het niet. Want het zijn meestal altijd dat ze maar een rij ertussenuit hebben gepakt. Dus het is niet zo dat je een heel vak hebt. Mm-hmm. Dus je moet er echt al, ja, echt er bijna midden overheen komen. Ja, ja, dat zou kunnen. Ja, dat zou kunnen. Ziet er wel uit. Zullen we eens even met de camera eventjes dat gaan inspecteren? Kijk, ja, meestal doen ze zo opzichtig doen ze niet. Ja, het valt natuurlijk wel op. Bedoel, de politie controleert ook met vliegtuigen. Ja, daarom. Nou, het ziet er niet naar uit. Ja, hij maakt ook een kabaal natuurlijk, ze zijn niet gewend. Mooi volk staat hier. Ik dacht even dat ze gas op was. Die zijn er geweest. Vissersbootje. Ja, ja, midden in de stoel. Hè? Doe vissen. Nee, daar ging dat niet toe, vind ik ook. Right there, 5 single Victor, Brigade Romeo 6, first one to the right, echo the ground, 1-2-1, decimal, and 9-3, bye bye. Ga op het eerste veldje voor die populieren. Ja, volgens mij is dit wel een goed veld. Nou, dat is geïnteresseerd, denk ik. Mest. Ik kon niet zien of het geïnjecteerd was, daarachter ligt nog een weiland. Oké, jongens, 3, 2, 1. Springen? Springen? Nee, daar gaat hij weer omhoog, man. Op je nek. Ja. Ja, dat is heel goed. Ik ben netjes. Sir. Heel goed. Ja. Gefeliciteerd.